Peter Challenge. We gaan verwelkomen de Catalans nummers 2 en 3. En dan welkom weer terug in de ring, dames en heren. De twee deelnemers in dit kampioenschap van de Jaarling Merries. De Catalans nummers 2 en 3. We wensen hun uiteraard veel succes. Veel succes voor onze juryleden, dames en heren. De twee deelnemers in het kampioenschap van de Jaarling Merries. This program is offered by
Ladies and gentlemen, we have a final decision in this championship of the Yearling Fiddies here at the European Breeders' Challenge Spark for the West Coast Cup 2024. We start with a gold medal. Congratulations to F.M. Esmeralda. Kelling number two, a daughter of the Sarash out of F.M. Doha. Bred and owned by F.M. Arabians from the Netherlands, and that means the silver medal. Congratulations to Farrae, a daughter of Iges Farage out of Naxatra. Bred and owned by Vanessa Flamand from Belgium. Congratulations. En dames en heren, we zien de nieuwe kampioenen van de Yearling Merries hier op de West Coast Cup, de European Breeders Challenge. F.M. Esmeralda, een dochter van Dizeraj uit de moeder F.M. Doha, gefokt en in eigendom van F.M. Arabians uit Nederland. En op de tweede plaats de zilveren medaille. Farah 1, de dochter van Iges Farage uit de moeder Naxatra, gefokt en in eigendom van Vanessa Flamen hier uit België. Van harte gefeliciteerd. De nieuwe kampioenen hier in Kokzijde. F.M. Esmeralda, kampioenen bij de Yearling Merries. Bij de Europese Breeders Challenge. En natuurlijk de felicitaties aan F.M. Arabians uit Nederland. En natuurlijk, F.M. Arabians is niet uit Nederland. Dat mochten we graag willen in Nederland. Maar natuurlijk, de trots hier in België. Nikesans F.M. Arabians, F.M. Esmeralda, de nieuwe kampioenen bij de Yearling Merries. Ondertussen de zilveren medaille, Farae. Van harte gefeliciteerd, Vanessa Flamen, hier ook uit België. De gouden en de zilveren medaille hier voor ons opgesteld in Kokzijde. En natuurlijk gaan wij zo meteen vragen voor een kleine ereronde en uw applaus, dames en heren. Voor de nieuwe kampioenen, F.M. Esmeralda, gevolgd door Farae.